In het gemeentehuis van Tiet Sjerkstradiel waard Tiesde de Jong een lezing houden over cybercriminaliteit. Met een hele bijzondere spreker. Ik heb samen met iemand van de politie hier vragen uit de zaal behandeld. Vooral over cybercrime, want dat is eigenlijk de enige vorm van oplichting die echt in Nederland explosief toeneemt. De Gerre, mijn operationeel expert van de politie Gerard Bijl, hoopt het van de spek ondernemers bewust te maken van wat cybercriminaliteit met een bedrood waan kan. We sprutsen hoe wat hij bijkomt, waar ik bijkom en wat uw ervaringen zijn op het gebied van digitale criminaliteit. Ja, ik vond het wel heel leuk om te doen. Ik heb hem nog nooit ontmoeten, dus ik vond het wel nieuwsgierig. Er waren een paar mensen aardig ingevoerd. Die kon mij ook uitleggen hoe dat zit met het spoeven van een nummer. En, ja, ik vind het wel leuk dat mensen op de hoogte zijn. Het is ook heel belangrijk dat mensen op de hoogte zijn. Ik denk dat die jongen in elk geval goed schenken hebben hoe belangrijk dat is om er toch mee bezig te wezen. En ik kom te zien dat er in hun eigen kring van collega's een soort kennis zit. En we hopen dus en in die zin heb ik wel proberen een appel op ondernemers te doen om die kennis te delen. De verlichting waard net om een nog jong. In de weekend in ondermijning is het belangrijk dat er uitlees wordt over cybercriminaliteit. Dit sluit mooi aan natuurlijk in de landelijke week van de ondermijning. Ja, en ondermijning is natuurlijk wel landelijk een thema wat heeg op de agenda staat. Dus het is wel goed dat de gemeente Tiet Sjerkstradiel daar aandacht aan besteedt. Ik hoop dat ik aan de mensen heb meegegeven dat ze beter opletten. Dat ze niet zo snel klikken op linkjes die ze niet vertrouwen. En dat als er een geldverzoek is van wie dan ook, altijd moet denken, is dat wel logisch? Klopt dat wel? En als je iets niet vertrouwt, je wordt bijvoorbeeld gebeld door een bank of door Ziggo of wat dan ook, vraag de naam van degene en bel gewoon terug naar het echte nummer dat je kent via internet. Dus al met al een geslaagde avond? Ik vond het een zeer geslaagde avond. Ik denk ook dat de zaal het leuk vond, hoop ik tenminste. Daar doe ik het voor. Maar ik denk dat het wel geslaagd is en dat mensen er wat van geleerd hebben.